Maar de warme temperaturen hebben net alleen meesken last van de hitte, maar best nek. Verkwollingsziekje is dan het best en besten duggen dat op haar eigen wijze. Nou, op zich zorgen we door de wollen een beetje. Je ziet je het skaat op, je bent wat minder warmer. En ja, het is toch, de drinkkamers ben ik gauw leeg. Dat verneemt het woord aan. Dus, maar het is op zich, nou, daarvoor gaan we dus een keuze maken. Want ja, het is toch een soort hitteprotocol. Waarvan we zeggen van, we moeten de beesten niet beschermen. En we brengen ze wat jaren naar binnen. Dus nou, dat gebeurt nou straks. Zo, we kunnen zelf wel factor 50 opsmaren, maar bij de beesten is het wat lastig. Dus ja, je moet toch de warmte of de koelte wat op zitje. De skiep, die staan in weiden, waar ik meer BM staan, de wedstrijdskaart komen kennen. En goed om te denken dat de amers goed vult binnen. Dat is heel belangrijk. Tja, we kennen een guide moeilijk een ijskooi aan. Dus, maar ja, dan moet je toch even goed erom denken dat ze voldoende vocht hebben. En nou, we hadden dan ook wat geriend, dan verwennen ze ook wel wat. Bijvoorbeeld bij de kanin even een wetteltje extra. Ja, dat is toch het ding wel wat. En vooral als ze binnen ja, je merkt gewoon dat ze dus gewoon tot rust komen. Je jouw hun del, dat is volle beter. Vanwege de warmte had kinderboerderij Anna Zijlstrahoeve onpaste openingstijden. Op warme dagen kunnen bezoekers om 2 uur terug. Wie juster weer dat zo, is jou het ik weer zo. En na je weken dan zal het koeler worden, dus dan ben we gewoon weer op een normale tijden open. En mocht het net zo wezen, dan kan je altijd een volgje via Google even zien van wanneer ben we open. Zo.